dat mag je nu zeggen. Ik moet wel iets ruimte tussen knippen, John. Ja. Oké. Okay. Nou, welkom hier weer bij potje Destiny natuurlijk. We gaan verder. Ik ben level 25 geworden omdat de weekly is geweest. En dan heb ik mijn helmet erop gezet. Dan kunnen we even kijken naar mijn poppetje, trouwens. Kinky hoor. Heb je gekeken al bij mijn poppetje? Ja. En dan zie je zo'n... Wacht, ik moet even hier naartoe eigenlijk. Je ziet zo'n helmet met een exotic erop. Ja, dat is de weekly shit en die kan je nog levelen. Dus dat is ook heel erg mooi natuurlijk. Hey, wacht even, die kan ik dus levelen. Oh ja, dan moet ik eerst levelen voordat ik pas die exotic kan gebruiken. Een exotic dingetje. Dan kan ik hem nog meer levelen. Maar dat gaat even niet om. We gaan gewoon lekker de map pack, eigenlijk de DLC spelen. Dus we moeten eventjes eerst een missie even ophalen in de toren. Dat is voor de Dark Below. En de Dark Below gaan wij dus rustig uitspelen. Jullie krijgen dus elke keer in ieder geval een map te zien daarvan. En dat is wel leuk natuurlijk, want Dark Below is de eerste DLC die uitgekomen is voor Destiny. En die wij dus allebei gekregen hebben. We zijn in ieder geval hoog genoeg gerankt voor. Om het te spelen. Ja toch, John? Ja. En kijk, ik heb mijn andere poppetje heb ik alles al gespeeld. Dus dat is heel erg fijn. Dan weet ik in ieder geval hoe het een beetje in elkaar zit en zo. En hoe het allemaal werkt. Als voel ik me zo'n noob erachter. Maar met mijn ene poppetje ben ik gewoon level 34. En een ander poppetje 28. En deze is dan het laagst 25. Maar dat maakt niet uit. Nou, dan zijn we weer. Ja... We gaan hier naartoe. Ik moet naar dit mannetje toe. En ik weet niet of je... We hebben die... Oké. We hebben die missie al gedaan. Hè? Met jouw poppetje. Ja. Dus ik weet niet of jij nog een andere dingetje kan kiezen. Maar ik moet in ieder geval die quest accepteren hier. Guardian, I need your help. Crota will return to destroy this world if you don't stop him. Of do not stop him. Wij gaan hier de missie ophalen. En er verschijnt als het goed is op de wereldkaart een... de wereldkaart is natuurlijk een sterrenkaart. Komt er een tekentje te staan dat wij die missie kunnen gaan doen. Dus we gaan even naar orbit. Nou, we zijn hier op de sterrenkaart. We kijken hier naar de aarde. En dan zien we hier staan de Dark Below, Fist of Crota. Die is aanwezig. We kunnen helaas nog niet op 28 doen. Ja, dat kan wel, maar dan zijn we echt... Ik denk dat we dan hard geoond worden. Ik denk dat we echt hard geoond worden met z'n tweeën. Dus we gaan gewoon op 24 doen. 26 is niet mogelijk of zo? Nee, 24 okay. Of 28 alleen, helaas. Dus, maar deze missie kan je trouwens wel een keertje daarna apart spelen. Dat is misschien wel leuk om te weten. En dan krijg je dus aparte weer extra dingen voor. Dus als je bijvoorbeeld 26 bent en je doet de 28 missie, dan krijg je alsnog zeg maar meerdere unlocks. Oké. Dus dat is niet bij elke missie zo. We gaan naar de aarde. Went to the moon seeking vengeance, but it found us first. Crota is nou echt heel erg belangrijk hierin, want er komen heel veel dingen van Crota. En uiteindelijk kan je dan de raid spelen van Crota en dan vecht je echt tegen Crota zelf, zeg maar. Okay. Dan moet je met z'n zessen doen, dus het wordt dan heel leuk om een keertje om op te nemen, zessen. En die missie duurt 1,5 uur. Dan zou ik hem niet in één keer uploaden. Nee, dan zou ik hem wel heel erg knippen. Maar ja. Oké. We zijn weer terug op de aarde. En wat voor kutwapen heb ik nou weer? Even kijken. Oh, ik heb dit wapen natuurlijk nog. Ik heb echt helemaal niks hier op deze... Nou ja, maak je... Dat is eigenlijk best wel leuk eigenlijk, als ik hier zo... Best wel druk hier. Joh, kom je daar naar bij? Het is meteen... Come on. Hey, schijnbaar doe ik ook nog een challenge ondertussen. Want ik zie dat ik sensor dingen unlock. Oké, nou. Oh, moet alleen die gasten een beetje... Ja. Weinig, hè? Ah, fuck. Ik denk dat red ik wel mee. Nou. Niet dus. Jij spont, hè, weer, hè? Ja, ik respawn. Daar ben ik weer. What the fuck? Ga dood. Nou, dankjewel. Holy fuck. Holy shit! Ik ben gewoon dood!
Holy shit! Oké. Nou. Ben je weer tot leven? Ja, ik ben weer tot leven. Zo. Ah, fuck, die beesten, ja. Die ontploffen, ja, niet helemaal. Ja. Uh-oh. Uh-oh. Omdat ik jou revive ben ik weer. Ben je weer down? Ja, nee, ik was bijna down, maar. Oké. Ja, bijna is niet helemaal, hè? Die gast even. Waar zit die gast? Oh, die gast is weg, hè? Ja. Oké. Okay. Oh. Ik vergeet me welk poppetje speel. Dit is Warlord. Voordeel van een Warlord is wel trouwens dat je kan verderop, als je levelt, kan je je eigen reviven weer. Wat de fuck doe jij nou hier? Ja, ik gooi met mijn stomme kop een granaatje. Ik revive je wel. Komt helemaal goed, man. Hoppa! Je bent Duke Crota. Hey, ga niet bidden. Blade of Crota. Ik bid nooit. Ik zou niet durven. Kijk. Hey, pick up relic. Haha. Fucking hell. Do not fuck me. Hij heeft het zwaardje weer hoor. Hoppa. Zo dan. Zie je al mijn body parts. Ja. Schut. Hey joh, wat voor mij door over joh. Wat gloeiende. Bitches. Bitches, je ben je best niet, of we moeten betalen. Hup! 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 Zo. Ah, goed bezig, John. Ja. Hoppakee. Oeha. En dan verdwijnt hij. Dag Blade. Ja, dat is wel jammer. Zo, mooi zijn voor de eindbaas. Ja, inderdaad. Hoe zit ik in map en de klein licht? Er is trouwens een challenge dat je hem 3 keer moet halen, die, dat wapen. Zo dan. Verderop. In de game. Die gepies me toch nat. Wup, wup. Nou, verschijn maar. A Dark Burden. Da. Hey, what the fuck? Wow! Sharden, Fist of Crota. Is veilig genoeg om je... Ja, ik vind het wel. Oké, okay, thank you. A Dark Burn. Was het eigenlijk? Ik heb geen flauw idee. Ja, nee, maar er wordt iets op ons ges... Een summit. Een summit, ja. Leg de kring al mee, hè? Oh my god! Oh fuck! Come on, sterf! Reload, gaat niet zo snel! Liggen. Bitch. Now that Sardon has fallen, come see me. Okay. There is more to do. Okay. The rest of Crota's disciples will not cease until Earth is ready for their master's return. Ooh. Oh, dat was al de missie. Dat is een korte missie. Ze willen ons zien. Ze willen ons zien. Dus we gaan wel eventjes naar de. We gaan wel even naar de toren toe. Ja. En dan gaan wij even de volgende missie ophalen. En dan kun je nog even ondertussen lekker liken. Ook wel fijn. Ja, liken. Likje geven. Nou, dat hoeft nou ook weer niet hoor. Yeah! Biatch. Hoppa! En Stranger's Rival. Hij is wel geleveld. Kijken of ik een beetje een leuke wapen krijg. Want ik vind echt dat ik...
wel iets beters mag krijgen. Ik krijg... Jij krijgt godverdomme weer rewards, ik niet. Ik krijg weer een endgun, een sniper. Nou, wauw. Vieze. Dat vind ik al leuk, jongens. Een sniper. Ja. Vieze Freddy. Nou, ik ben in die toren. Nou, wij gaan dus even kijken. In ieder geval, eerst ga ik even mijn endguns inleveren. Is ook wel zo leuk om te zien. Ja, we gaan even kijken, wat krijg ik voor die sniper? Ik krijg een shotgun. Oké, dat is heel erg logisch natuurlijk. Even kijken, ik krijg een shotgun. En die shotgun is wel 224, dus hij is een stukje beter. Dus gaan we wel even erop zetten. En ik krijg ook hier iets. Ja, ik ga eindelijk light krijgen op mijn gauntlet. Dus dat betekent dat ik ga levelen, als het goed is. En ik ben nu level 27 in één keer. Zo dan. Holy fuck. Van 25 en 17 jaar, ik had er nog een groene engram op zitten. En dat was natuurlijk zo laag. Dus ja, dit scheelt wel heel veel weer natuurlijk. Even kijken. Dus we zijn nu even op level 27. En we gaan eventjes die... Even bij Crow, tenminste bij dat wijf gaan we... Of is het een vrouw? Is het een vrouw eigenlijk? Het is voor mij een vrouw. Het wijf nog lief, sowieso. Nou ja, ze mag wel een opkrampbeurtje gebruiken, maar... ja. We gaan even dit inleveren en... ik krijg 5 Black Rocks Idol. Oké, vet. En Next Quest, Seeds of the Warmind. Die gaan we de volgende keer doen. Dus wij gaan in ieder geval lekker naar Orbit. Jullie gaan lekker even een duimpje geven natuurlijk aan ons. Dat vinden we heel erg fijn. En dan zien we gewoon jullie weer de volgende video. Tot de volgende keer en bye bye. Later.